Dit is Soen. En dit net. Kantinebaas Alfred Mierema biedt beiden aan hier op het CSG Comenius Zamenhof in Ljouwert. Ze kinken hier, het is moeilijk, maar ik zie wel dat er steeds meer de bewuste kant uit gaat. En dat is ook de bedoeling. Als alle middelbare scholen in de gemeente Ljouwert zullen het Comenius op de Soene Tour. Uw regering wil graag 75% gezond en 25% ongezond. Nou ja, daar werken we naartoe, maar we zijn er nog net. Er valt nog wel wat te doen. Ik heb ook een kaasbroodje, omdat ik het gewoon heel lekker vind. En thuis hebben we het eigenlijk nooit. Ook al valt er minder te snacken, de band begrijpen het wel. Er zijn veel kinderen die veel te ongezond eten. En ja, dan is het wel goed dat ze ook een keer gezond eten. Dus dan vind ik het wel goed van de school. De vraag is de squalle verantwoordelijk voor het eetpatroon van leerlingen? Natuurlijk ben wij voor onderwijs, maar we hebben natuurlijk ook een opvoedkundige taak daarin. En die ligt natuurlijk voornamelijk bij de ouders, maar je kind daar wel in ondersteunen. En dus moet het squalplein ook smokevrij. De band die nog roken hier, die moet uit het zicht. Want je ziet vaak dat dan is die wederzijdse beïnvloeding er ik net, he, van die oudere band ten opzichte van die jongere band. We mogen niet meer voorroken, want dat mocht niet meer van de... Nee, dat is voor de... Omdat anders die mensen kunnen zien waar wij roken, dat mag niet. Maar ik vind het eigenlijk een beetje dom. Ja, maar ik snap het wel. Dat ze dat niet willen, want het ziet er wel slecht uit voor de school. Dat snap ik wel. En voor de eerste en tweede klasse, zodat we niet gaan roken. Je had er natuurlijk net 100% regie op dat je zei van nou door die bang gewoon net roken en zie dan je zong. Maar zo groeien we eigenlijk steeds verder in dat gezonde schoolgebeuren. En, kantinebaas, wat is de stand van Joert? Het is 50-50. Ik heb 50% gezond en 50% iets minder gezond verkocht.